Goedenavond en van harte welkom bij Friesland Kiest. Friesland het kiezen op 2 maart, wij mooi zalen. En daar is dit boekwerk uit voortkomen. Dit is het coalitieakkoord. Er ziet in wat deputeerd in de komende 4 jaar is ambitie met Friesland wollen. Nou, we hebben natuurlijk een boekwerk en er is een nieuw college van deputeerd. En ik stel de mensen de 5 graag even aan je voor. Dat binnen Tineke Schokker en Sjoerd Galema, beide van het CDA. Johannes Kramer van de FNP en van de Partij van de Arbeid. Janne Wietske de Vries en Hans Konst. Van harte welkom alle 4 hier. En vanzelfs zit ik aan tafel mijn collega en politiek verslagjouwer Andries Bakker. Ja, om te beginnen met Hans Konst, leider van de Partij van de Arbeid, de grootste partij. Margrethe Boer, de formateur, hier voor jou de opdracht kregen. Het moet een brede coalitie worden, maar het liefst ik 4 deputeren. Beide is net worden. Is dat hele proces dan misleren? Nee, het proces is zeker niet misleren. Wij wonen in korte tijd een goed college van Friesland. En als het heel kent hier wij naar 4 deputeren, Tavold. En we willen graag zo breed mogelijk uitkomen. Ja, hoe je het ik bent of keren, je gaat met een aantal partijen in C. En de krachtsverhoudingen tussen die partijen moeten eruit erin komen in of de portefeuille of het tal zitten. Nou, brede coalitie is net worden. GroenLinks is de buurt stapt op een gegeven moment. Daarmee kom je op 23 zitten in dit college. Die verzint worden hier van de 43. Ja. Brede coalitie is het dus net worden. Is dat een probleem voor jou? Ja, ik ben het maar eens dat het geen brede coalitie is. Nou, 112 ziekte wezen, dan heb je geen meerderheid meer. Nee, maar breed kan je het als meertig opvetten. Maar als je zorgt naar de positionering van deze partijen in de steden, dan is het geen college dat linksom is of dat rechtsom is. Het is een college wat positioneerd is in het brede midden van de politieke arena. En daarmee is het wel degelijk breed van geerstalling. Wij hier lauwer nog meer zittenhand die achter de coalitie steent hier. Maar 23 is een werkbare meerderheid. Is dat zo? Is dat werkbaar? Jazeker. Noem het waar ziekte wezen, Andries zei het al. En joh, krijg je er een voorstander terug? Ja, in Drenthe hebben ze nou een college wat steunt op 21 van de 41 zitten. Ja, het kan nog altijd volle slimmen natuurlijk. Nee, maar dat is niet het beste in maar Friesland. Maar daar zitten ze. De uitdaging voor u is om te zorgen dat wij op een concreet uitstel nooit afhankelijk zijn van alleen nog maar de collegepartijen. En dat maakt het dit college ik wel spannend. Je wil het eigenlijk ik. Ja. Nou, Wolle, we hebben het vorige college, wie het ik zei, dat als Partij van de Arbeid en CDA het wonen, dan hingen ze gewoon de meerderheid. Dat is nou net meer zo natuurlijk. En dat is nou net meer zo. Ja. De drie partijen moeten elkaar beethouden, moet ik alle drie derwijzen en voorwijzen. En de luidt op een taak om ik die andere partijen die het toch nogal zoer winnen. Om die er wel bij te krijgen. Ja, toch, wat zo'n 4 deputeren, wat we in de verkiezingstijd hij dat nog zijn. Er wordt nou zo van ja, we hebben volle taken. Daar toch hebben we 5. Dat zou Margrethe Boer ouder en vreed. Is het dan toch een vorm van kiezersbedrag dat je toch in de verkiezingstijd zegt van bijvoorbeeld een goede voorbeeld Jan, waarom naar 4? Nee. Ik heb denk ik in de verkiezingstijd dat is één ding net een groot punt maken van als ik 4 of 5 heb behoor. Nee, het gewoon zijn. Ja, dus je zou dat heel kennen, dat we gedaan of jou. Ja. En daarbij heb ik zijn, maar denk erom, er is een soort werk te doen. Ja. De overweging om 4 of 5 te doen, dat is op meerdere gronden. Maar het is. Het trek bij te krijgen dat je hem kosten wat kost trouwen met het CDA, die toch ik vasthouden ben om 2 deputeren. We komen er haast op. En dan kom je op de optelsom PvdA 2, CDA 2 en FNP 1. Wij hebben bij het begin, na de verkiezingsuitslag, ben wij nagegaan met wat voor partijen willen wij een coalitie vormen. En als programmatisch jost, wie de afstand tussen us en het CDA heel erg liet. En dan is het natuurlijk om daarmee eerst te zien van wat kunnen we mee hadden. Ja, Joost is het natuurlijk. Vanmiddag weer het debat in de steden. Ja. Oppositiepartijen hebben daar ik wat over zijn en we zorgen nu even naar een tal reacties. De ChristenUnie concludeert dat de PvdA het net onwat had om het CDA los te laten. Blijkbaar bang om hoe 4 hier daarop weer uitrekkender te worden. Is daarmee misschien de grootste verliezer van deze verkiezing tot de winnaar, Jan? En zo is er een coalitie ontstaan van 3 verliezers.
Ik denk dat er een afspraak maken is tussen CDA en PvdA. Ik denk dat wij nou een coalitie hebben voor de eeuwigheid van CDA en PvdA. Die litten elkaar nooit los. Dat ze loslitten worden kennen hier, dan hier het No-West. Ja, dan wie dit de mogelijkheidsvest. We hier een orenkoers varenkind en er is net verkeersen. Een uitnodiging om over de inhoud van de programma's te praten werd vervangen door het moeten aanhoren van een dictaat van de Partij van de Arbeid, waarna de deuren meteen op slot moesten. Zelfs de informateur oogde zwaar verrast. En het proces, als je er nu op terugkijkt, heeft zich eigenlijk gekenschetst door het uitoefenen van macht, maar ook door intolerantie en vooringenomenheid. Ja, Cons, dat zijn nogal wat woorden die het van Maurik als laatste zei. Reageer daar eens op. Ik vind het spietig. Ik vind het spietig dat hij zien teleurstelling hoe dat er net aan tafel zit, want dat speelt voor zich ook een grote rol. Het wordt een KSA eigenlijk. Dat is het weer. Het hij uitnodigen geweest voor gesprekken? Hij heeft maar alle partijen binnen uitnodigen voor gesprekken met de informateur. Is hij serieus in beeld geweest, maar zijn partij? Ja, natuurlijk. Waarom is hij dan zo zoer? Ja. Hij spreekt over vooringenomenheid. Irone Groeneveld van GroenLinks had het over het feit dat CDA en Partij van de Arbeid tot in de eeuwigheid maar elkaar verder regeren zullen. Ja. Dan mag dat nooit zien een christen-democraat zijn misschien, maar het heeft er alles kind van. Hè? Je liet hem gewoon dus nooit weer los. Nou, we hebben elkaar in elk geval nooit net loslitten. Je hebt hem gewoon nog nooit loslitten. Nou, in Friesland, voor zover ik weet, hebben althans de partijen die het aan het CDA voor gingen en de Partij van de Arbeid, ja, zitten in ieder geval van oude oorlog al in het college. Ja, want dat is redelijk in eeuwigheid, zeg maar. Ja, van Maurik zei het wel van, nou, we hebben in alle van de 12 provincies haast een VVD in deputaire steden. Zeker. Friesland is de enigste provincie net. Is het net zo? Wat van Maurik denkt dat je hem vandaag zou hebben van Wolf sowieso met de FNP en dus net maar de VVD? Nee, wij hebben na de verkiezingen goeie nagedacht over en wat voor coalities bent er mogelijk. En in welke coalities komt het programma van de Partij van de Arbeid het best te zijn jocht. En het is, de suggestie is wel wekt dat de VVD voor u onaanvaardbaar wijze zo, omdat het... Ja, Joost, we spreken dat. Dat in het. Ja, oké. Ja, oké. Hier zijn we naar Sjoerd Galema. Ja, denk ik zelf, ik wel aardig verrast, misschien wel, door het feit dat er toch wat debatteren van je partij in het nieuwe college komen binnen. Dat hij hem zelf net weer berekenen, volgens mij. Nee, het is altijd in zo'n situatie is het even afwaarts zien hoe het gaat. En wij hebben nou heel duidelijk de keuze maken om de lead bij de Partij van de Arbeid te leiden. Die zijn duidelijk de grootste na de verkiezingen die we hem maar eerst, wij willen maar dan maar twee? Nee, dat zei ze net niet. Het punt van het CDA? Nee, dat wij in debat ik zijn dat wij een eis stelt in, dat is helemaal net gebeurd. Je woont gewoon graag. Wij zijn in zo'n brede coalitie, waar GroenLinks bij zit en waar FNP bij zit, wat het voorstel weer van de Partij van de Arbeid. Daar hebben wij en de Partij van de Arbeid en een informateur zijn. Dat wij daar, want we binnen wel een serieuze tweede partij in Friesland met 8 zetels, dat wij daar zichtbaar wezen willen en dat wij net een soort van financiële onderwijs wezen willen. Ja, toch voor jou zitten Flen. En nou 8. Je hebt hier niks eens kennen van nou dan in je deputaire en mij Wollens vieren portefeuille. Ja, nou dat zou ik een keuze wezen kennen, maar wij hebben... Waarom hem daar net verkeersen eigenlijk? Nou, dat hier in een andere constellatie misschien wel kennen. Maar in deze net? Nou, wij zijn in deze verhouding beginnen met 4 partijen om tafel. En daar vonden wij het belangrijk bij dat wij zichtbaar wezen kennen. Wij hebben een grote achterban, we hebben een grote ledenachterban. En wij willen de komende jaren op portefeuille niveau waar we zichtbaar wezen naar de achterban, zodat we over jou hier de goed voorstellen. Ja, maar de prijs die je betelt voor 2 deputeren is dat je hem wel volle lichtere portefeuilles krijgen hebben. Ja, dat is zo. Nou, dat is Is dat het wurg? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat we hebben weliswaar lichtere portefeuilles, maar ik weet uit eigen ervaring dat de portefeuille die ik hier, dat die zo zwier wie je... Die eigenlijk te zwier? Nou, dat je hem gewoon in tiert net fatsoenlijk invullen kennen, dus dan draaf je van hot naar her. Maar zaken echt allemaal, dat bloot er wel eens bij. En vanuit dat perspectief zorg ik er in ieder geval persoonlijk heel erg nu dat ik nou toch wat beter de zaken behartigen kan. Ja, en ik is thuiswezen ken. Speelde ik mooi. Ja. Hoe spietig vind je het dat de VVD net mooi docht? Een soort natuurlijke bondgenoot. Ja, VVD hier wat dus betreft ik heel goed bijpast. Maar dat is net de situatie waar we nou in zitten. Wij binnen uiteindelijk met deze 2 partijen om tafel bedaren. En daar hebben we verschrikkelijk mooie partijen aan. Er is een heel soort vertrouwen onderling. Maar wie het omdat de Partij van de Arbeid net maar de VVD wordt?
En toen heb je maar zo van, oké, dan maar net. Is het zo ongeveer gaan? Ik denk dat de vraag van de geerstelling van de coalitie, die hebben wij toen GroenLinks van tafel gaan, hebben wij aan Konst en de Vries vregen van hoe schön is je nou en hoe wil je hem nou verder. En toen is nadrukkelijk zijn van, nou wij zorgen of we er met deze twee partijen goed uitkomen kunnen. Er zit jouw punt van, net een al te grote meerderheid in de steden, dat is de ene kant. Maar de andere kant is dat wij als CDA vinden dat er drie degelijke bestuurderspartijen aan tafel zitten. We hebben een soort vertrouwen in dat het goed geerwerkje kan. En wat ik persoonlijk heel mooi vind, dat is zeg maar het evenwicht, het likwicht wat erin zit. Ja. We zijn alle drie liekevolle van elkaar afhankelijk om deze provincie met elkaar te besturen. Ja, je bent echt om elkaar vastboens, ik maar zeggen. En nog even over jezelf. Is jouw nieuwe portefeuille interessant genoeg om dat fjouwer hier vol te houden? Ja, dat is geen enkel probleem. Want er zit, vooral op het thema verkeer en vervier, er zit zoveel mooie klussen in de uitvoering om te komen. Zoals het is elke week een eerste peel de groen in of een... je kunt die helm kun je vaak opzetten. Dat ik kom wat van het platteland en uit de landbouw en ik mag granenboeten. Dus daar zitten we daar vast verder gaan. Maar we beginnen even naar toch 4 familie dit veel. FNP'er achterneef Johannes Kramer, voor het eerst in de geschiedenis van de partij leverde hij hem een deputaire op in de eerste, 49-jarige bestaan. Zelfs hij al 8 jaar in de oppositie zitten. Van de laatste fjouwer dacht ik, nou hij had hem al aardig gedijst. Die is toch wel uit op het deputaireskip. Wie dat ik een beetje zo? Nou, de lijn 2000 een coalitieakkoord wat wij mooi onderschreven. In die zin dat wij dat stiepen heen de tiert. Er zit een heel soort van uw stinken in. En dat hier dus ik maar te krijgen dat het echt een wetterskering is ten opzichte van wat er in 2003, tussen 2003 en 2007, wat toen een beetje meer beton en werk wie. En de duidelijke accentverschilling die is masker. Dus daar hoeven wij en konden wij minder veel opposities in vieren. Ja, dus dat is de reden. Wat zijn nou de FNP-punten in dit programma staat het hier voor u uit? Nou, de voornaamste plek is dat het coalitieakkoord voortbouwt op het jedderen. Daar zit al een soort van zin, maar als je meer specifiek vreet, dan is het gelijk de Wiemoen, een stevige taal en cultuur als kerntaak van de provincie. Geen CO2 en kernafvalopslag. Ik denk dat dat wel heel wichtige punten zijn. En integraal plattelandsbeleid. Wij bent het toch wel eens, Andries. Het is toch gewoon de belening van jou hier braaf oppositie vieren? Nou, dat weet ik net. Ik denk dat wij gewoon constructief mooi tocht hebben. Dat is hetzelfde ongeveer, toch? Ja, maar zo kan je het nemen, maar ik zie dat toch hoor. Ik denk dat wij op onderskaterpunt best dus kritiek hebben in de oude periode. Ja, maar toen wie wel heel hoors, hè? Dat laat net alleen nog het beleid, dat laat je gewoon je opstelling, liet het mij in de steden. Nou, maar je moet natuurlijk om inhoud gaan. En dat de inhoud jou in principe masket en dat wie met vorige coalitieakkoord zat, dan is het lastig om daar dan te robben en te razen van dit lieketje nergens naar en wat zal het je al? Nee, dan mag je gewoon eerlijk zijn, zeggen ze van. Maar op onderskaterpunten hebben wij best nog wel oppositie viert. De werindelingsdiscussie, Zuidwesthoek verhaal. Ja. Nou, daar hebben we toch leuke discussies met elkaar door hand in de oude fjouwer. Maar zou je wel trok en net staat je moet in eerste instantie wonen. Ja, maar dat gebeurt wel vaker. Ja, kan je de FNP'ers in de koer houden in de steden? Wat zijn jou? Kan je de FNP'ers in de koer houden in de steden? Jawel. Ja, nee, we hebben het echt mal gediend. We hebben hier gezien van dit hebben we normaal al bereikt en dit gaan we ook maar fjouwen, maar vier, maar de deputaire en de fjouwer in de fractie. Ik volbrengen. En ik denk dat de hele partij er klaar voor is. Ik krijg alleen maar positieve reacties uit de eigen partij. De oren meest knikken, dus ik heb er alle vertrouwen in. Dat wie Fjouwerlien in elk geval wel een punt bij de FNP. Als je praat met de andere partijen, ze winnen al een beetje benauwd voor het omzittend laag. Ja. Waar dat ben je neemt. Dat zijn die roppers en die razen van de Walden tot in de Zuidwesthoeken. Ben die al hier gemuilkorf nou? Nee, ik ben nog steeds hetzelfde. Alleen ik denk dat... Je luistert die gewoon naar binnen huizen? Jawel, maar die mensen ben ik krijg dus mooi groeit in het idee van... Voortschrijdend inzicht, ja? Is dat zo? Nee, dat weet ik niet. Zeg maar je dat net zien. Ik bedoel, ik denk dat de opmerking van omzittend laag, dat toen ik al net terug te weer. Dat heb ik toen ik al zei. Dat toen in 2007 wie dat sloeg dat ik net op mijn partij. Want ik had een hele constructieve mening. Ik wil jou net vertellen hoe die FNP in elkaar zit, maar het is toch een vrij brede volkspartij, maar links, rechts en wat er tussenin zit. Ja, het is een gewone partij. Er binnen alle drie brede volkspartijen, maar links minder gedisciplineerd wie de FNP vroeger toch? Ja, dat is er nog steeds. Ja? Ja. Dus dat omzittend laag is er nog? Dat omzittend laag is er nog. En dat is hetzelfde als in 2007 en hetzelfde als in 2003. Alleen met shirt nou, dat er een coalitieakkoord luidt, werd de FNP-kleur ik in te merk bieden is. En ik denk dat dat erg wichtig is voor mijn achterban. Want die giet het ik om inhoud, namelijk een beter Friesland nijlitten dan dat we het ontroffen hebben. Janne Witske de Vries, de vrouw van een financiën, loco-commissaris. Je zoon haast hoop je dat Joris maar op vakantie kan gaan. Maar jouw hoor kunst en cultuur. Maar daarna is nog niet de financiën. Je moet dus al jezelf regelen. Dat is een ideale positie voor je, of net?
Nou, het is een mooie portefeuille en mijn financiën kist ik een soort sturen. Ja. En ik ga juist al zo'n financiën denk mooi deze komende periode. Ja, je zult zo daarom om, want ik zou altijd nee de vorige fjouwer hier had je al wat hebben. En dat was om. Zelf dan. Ja, maar dat is mooi. Ja. Maar yield is een middel, hè? En het begint bij beleid, een goede visie van Friesland en wij zeggen dat we daar het goede yield ook bij vinden. En takelijk maar vanzelfs ook bezuinigen, dus we zullen sober beleid vieren. Is het een enorme spagaat veel? Nou, ik ben heel lienig. maar dat kun je, nee, dat kan echt. En, want we gaan echt rond te voeren de komende jaren om te investeren. Hè? Dus het is, we moeten de structurele uitgiftes, die moeten we goed in de greep te krijgen en dan moeten we echt nog een slag maken. Maar we gaan echt ruimte in de begroting om maar naar beleid aan de gang te gaan. En daar jouwt dit coalitieakkoord hartstikke mooie punten voor. Dus we willen het yield en ik het nu al vermogen, willen we werkje laten van Friesland en daar ik banen mee maken. Dingen die wij belangrijk vinden. Volgens mij is het een rotportefeuille financiën. Je zult je de komende tijd heel vaker geconfronteerd zijn met aannemende rijksbijdragen, maar een heel kniepende financiële situatie. Je maakt heel vaker een nevenkeepje. Ik kon al die culturele instanties die bij jou doorkloppen, want ze weten Jan de Witske de Viers natuurlijk al heel veel te vinden. Ja, dat is helemaal mooi. Net leuk. Nou, het valt wat aan, hè? Wat weet er nog nog? Ja, wij kunnen genoeg investeren in de Friese gemeenschap, dus ook in cultuur. En takkelijk zorgen we ook dat zaken efficiënter kunnen, dat we wat we willen zo vol mogelijk hield. In die uitvoering steken vanzelf. Dus als je bijvoorbeeld in huisvesting, in facilitaire kosten, nog neem het maar op, dan kunnen we nog hele slagen maken om het efficiënter te krijgen. Nou, en zo geven we mooi, neem het maar een stofkamer door die begrutting heen. En daar kunnen we nog wel wat uitfietsen. En dan blijft er ook rond te oren om goede dingen te doen voor de mensen. Nou, zult al, had je Tineke Skokker. Jo, jij het oren, iedereen het naar je portefeuilles. Jo, blijven eigenlijk een beetje bij het orde, hè? Hetzelfde portefeuille ouder dan fjouwer hier. Is dat net wat saai hier hebben het oor? Nee, ik vind het geweldig, want ik ben mooi inwerken in de portefeuilles. Als je naar je jeugdzorg, wat er al je barm had, jeugdzorg moet oerdroegen worden naar de gemeenten. Dat had je eigenlijk kwijt, hè? Ja, nou, die is fjouwer hier bepaalt nog net. Er is alleen nog maar meer werk mee. Want je wil borgen wat goed weer. Je wil ondertussen ik nog verbeteren. We beginnen al een soort verbeterslagen inzetvliet neer. Dus dat is alleen nog maar mooi als dat ik al meidje kist. En ik ga wel zijn, en dat zei eerst gewoon. Los van wat het Riek zei, ga je zult overdragen naar de gemeenten. Wien wij in Friesland al importeren met de gemeenten om te zien. Waar kan je nou het beste in eerste instantie de lichte jeugdzorg deel zetten. Centra jeugd en gezin ben al hier nou, komende wijs of ze ben er al. Maak je daar gebruik van om het verordenen zijn ben zo duidelijk mogelijk, maar ik zo dichtbij mogelijk en zo snel mogelijk en goed mogelijk te organiseren. Ja, dat is natuurlijk fantastisch als dat trotwak is. Je bent het tweede deputaire van het CDA. Je functies die dus een beetje betocht, maar hoe zit in de onderhandeling? Hij er nog wel in zitten? Hij er nou wekkerlijn s'nachts? Nee, ik ben nee, mijn man zei, als ik onderwijs ben, het kerst sliep ik meestal. Dat hoort net, dat betekent net dat het me net dwanden hoort. Maar dat is helemaal net realistisch natuurlijk, want je bent in feite de vierde deputaire die het mogelijk sneuvelen is zo in functies, ik moet zeggen. Dat hij kent. Ja, altijd zo verdeeld weer van, dat hij kent. Maar het is ik iets spietig vond om dat naar fjouwer die ik realiseer, fjouwer is gewoon heel kwart. Van tevoren zeiden ze nou maar eigenlijk zijn dat 2 perioden kerst, dan denk je, nou, fjouwer is al lang. Maar als er achter zit, dan wie is gewoon dat in de politiek fjouwer tegen kwart is. Dus dat zou mij heel wat mooi had ik net terugkend hier. Aan de andere kant, er is natuurlijk ook genoeg te doen boeten de politiek. Dus ik zit net zo in waar dat ik dan begin te miepen van nou ja, dit is het en dat het net is wat dan. Nee, helemaal net. Nee, maar je hoort dus ik net een miepen, want je ging gewoon terug. Nou, dat ik nog keer, maar ik ben... Je krijgt er weer een deel in bij, hè? Daar hing je eigenlijk al ambitie, want die moest allemaal kwijt. Er is niks ook allemaal nou. Praten we net meer hoor. Hebben we nog die namelijk. Maar wat opvalt, en dat wie ik de kritiek van midden in de steert, de regierol, die sabot toch partijen vregen wordt van de provincie, neem je hem dan net op je? Nou ja, dat zijn de partijen. Dat kan je heel veel meer in verschillen. Want ik, maar is het wel zo? Neem je de regierol dan wel op je? Nou, werd nodig. Maar doe je het op dezelfde manier als de laatste fjouwer hier? Ja, je moet altijd weer vooruit zien en hoe ga je met zaken om. Ik ga wel eens zijn, het is een portefeuille waar toeganlinig mee omgaan moeten.
En wat heel wichtig is vooral naar wat er van onderop in beweging komt. Ja. Het ken ik net oors, want dat hebben wij in Nederland ook gepraat, dat het op die wijze gaat van onderop. Dat leert natuurlijk onverlet dat je op een, nogmaals, toeken en linige wijze daar genoeg regie op maar als je het al hing van onderop, hè, zat je steeds. Ja, maar dat is nu dus, hè? Ja, maar als dat steeds het startpunt is, maar dan zul je nou Roenom in Friesland, ik werd nog net weer in deelt is, dan komt er dus niks op een hispel. Nee, maar dat is natuurlijk ver het horen uiterste. Ja. Je zegt, dat zit er ik mijn nadruk in, wij, en dat ben ik dan met name, de komende tijd de boeren op, naar de gemeente daar praten. En wij hebben ik vernaam dat ik een rapport van Wiezen brengt al zaken in beweging. En dat is mijn gesprekken, dat is mijn orenzaken. Dus je kan best stimuleren dat de zaken op gang komen en in beweging komen. Nou, dat lijkt prachtig uit daar. Bert Middel, de burgemeester van Smellingeland, zei het van nou, slimmer en minder als het vorige college, kerst het net wel maar de werindeling. Nou, doch je met ons? Dan moet er nog jou die hem de erger. Ja, nou dat is helemaal om Bert Middel. Wat die erger die wil dan dat is iedereen vrij in. Maar nee, ik zal daar... Heeft net een punt als er hem daarin ergert? Of weet ik net. Heb je geen idee wat hij bedoelt? Nee. Nee, nee. Hij had misschien een bepaald beeld verregen en ja, misschien krijgt hij daar dan zijn zin net in. Krijgt hij dat net gedaan bij boorgemeentes, denk ik misschien. En dan wil je misschien wat masker en niet liggen en dan ga je graag dat Noord het van je regelt. Ja, zo werkt het dat dus net. Ja, je eigen verantwoordelijkheid. De komende 4 jaar worden in elk geval hier een stevige oppositie. Maar je toch constateren dat we familie al te vernemen. Je kregen het behoorlijk om ehrenkomst, hè? De PVV, maar ik Adema, maar zijn ChristenUnie natuurlijk. Hoe zou je die 4 jaar te meer eigenlijk in de steden? Ja, dat wordt een prachtige periode. Ja, nee, dat vind je wel prachtig? Ga je om eren krijgen? Nou, nee, dus wat er vanmiddag gebeurde, neem ik maar een hoop verwerken. De B-mensen aan de kant zetten of net erbij roppen. En die hinder ook zo nog ten hand. Dat is wel het oren. Eigenlijk hier iedereen wil in deze coalitie wil. Iedereen hier wil aan deze tafel zitten wil. Ja, toch is er ook kritiek op de portefeuilleverdeling. Vanmiddag in het debat in de steden. Bijgelijks Tom van Maurik van de VVD hier daar wat op te sissen. Ik gun het jou, Johannes Kramer, ook van harte om gedeputeerde te worden. Past wel opmerking bij, wat mij betreft. Wij vinden als je bent heel vaak gekenschetst als een groot talent. Ik denk ook dat je een hele goede gedeputeerde wordt. Maar ik vind dan ook dat er in zo'n college een sfeer van collegialiteit moet bestaan. Waarbij je mensen ook de ruimte geeft om zich te ontplooien. En als ik kijk naar de portefeuilleverdeling, dan is het duidelijk dat het CDA een aantal zware portefeuilles heeft ingeleverd. En dat de FNP wel een volledige gedeputeerde levert, maar dat deze een zwaar uitgekleed takenpakket krijgt. Is dat zo, Johannes Kramer, wat Tom van Maurik is ooit? Nee, per vast niet. Jo, ervaar het net zo? Nee, we zitten in een heel landelijk gebied, plattelandsbeleid, hier een bier 4 en personeel en organisatie. Nou, dat neem ik net een lichte portefeuille. Tenminste, ervaar ik het net. Ja, misschien dat hier mooi de ondervinding van de wethouder van Friesland dat wat zwitterwend is. Maar ik ben er wel wies mooi. Ja. Maar dat was zeer, want je pakt hem even rond ook. Ja, nee, dat is politiek. En Tom kent dat van mij, hè, kan ik je op verzekeren. Ja. Dus, en je ziet het, want in het filmpje, je ziet hem naar hem te luisteren. En ik kom je net onder de indruk onttrekken. Dat aan de ene kant is hij zoer, omdat hij net in het college gekomen is. Hij hier die portefeuille die Jono kreeg en hij misschien graag hebben. Misschien er nog wat oorzaak bij, want de Waardeiland, die door Jolie ook nou. Nou, ik leer dat hindert niks. Maar hij had op hemzelf natuurlijk wel een punt. Die portefeuille, die hier wel wat zwidder kennen, toch? Ja, maar zo'n politieke ervaring als jou. Ja, maar je zit maar 4 mensen in een college, dus ik nog een commissaris. Je moet machinaal wat oppakken. Ik ben nog gebiedsdeputair in wat is Friesland. Nou, daar speelt het nodige Dokkum regio staat. De krimpen, alles wat erbij. Dat zit wel in de portefeuille van Hans Konst. Ja, dat doe je net. Wat zei je? Die doe je net, die krimp. Nee, maar ik ben wel gebiedsdeputair in wat is Friesland. Ja. En dan speelt dat punt wel. En dan ben ik dan wel de coördinerende deputaire. En IPMI 4, nou, er komt een nieuwe concessies om voor het IPMI 4. Dat is ook altijd een spanning tussen hoeveel IPMI 4 kunnen we nog betalen in dit land, hoeveel hebben we daar verroer. Plattelandsbeleid, EHS, alles wat er bij landelijk gebied wat erbij is. Nou, dat vind ik een mooie uitdaging. En ja, dat oren dat Lex gooien als een lichte portefeuille. Nou, het zij zo. Maar ik heb er geen moederaasje mooi. Voor jou is het een uitdaging, deze portefeuille?
Sjoerd Galema, je hier financiën, economie. Je hier eigenlijk, je was de koning van Friesland neemt oude fjouwer hier. Nou verkeer en vervier, zonder je hebt meer vervier, want dat gaat ik naar Kramer. Waar houden jullie uitdaging in dan? Nou, ik denk vooral op het uitvierende, dat lijkt mij mooi. Wij hebben, dat is ik de verdienste van het vorige college geweest, dat we dat mooie Zuiderzeelijn-pakket afsluiten. Hè. Dan kunnen we een Haas aan de slag, dan kunnen we een Jouwer aan de slag, de Heerkom Leeuwert. We hebben natuurlijk de Centrale As, we hebben weer wat aan grote projecten. Dus in die portefeuille zit uitviering, daar kunnen we direct aan het werk. Op het portefeuille milieu weet iedereen sinds de discussie over de REC, weet iedereen en ik dat de provincie dit daar doet met vergunningverlening. En dat vind ik een hele mooie uitdaging om daarmee aan de slag. Om ik voor dit soort grootschalige milieuvergunningen, om daar toch in de sfeer van draagvlak, in de meerskip, met elkaar mee aan de gang te gaan. Ja. Nou, en via de dwars door de portefeuille vind ik dat een heel mooi thema is ik veiligheid. Veiligheid in het verkeer. Friesland het per aantal inwoners het liefste aantal verkeersslachtoffers. Ja. En daar kunnen we nog meer in winnen. En dan budget je echt wat voor de mensen thuis als je daar punten in maakt. Ja, je volgt ja Piet Adem op in de meeste zaken. Piet Adem, wie vanmiddag komt in het debat, vooral ik over de centrale as. Daar hier wordt een skeer zo te zitten. Je hebt het er even naar. Over de koerstransje van de centrale as ben we toch wel wat met stom in slijn. Want wat stellen jouw coalitiepartijen je nou eigenlijk voor? Je lezen de toekomst van de centrale as in handen van de rechter. Willens en wetens zet je mij de rechter op de stoel van de bestuurder. En dat vindt de ChristenUnie principieel onjuist. Ja. Ja. Wat vind je ervan, Gaan? Maar dat hij eigenlijk zo uit van je moet er zelf een beleid vormen, net afhankelijk lid van de rechter. Nou, het enige wat ik weet is dat Piet Adem dat zelfs de orde van jou wie ik dient. Het is geen schuld eigenlijk, weet je. Nee, maar als je net luistert naar je rechtelijke uitspraak, dat je er net op anticiperen, dan kom je net bij je doel uit. En wij hebben heel duidelijk afgepraat dat het uitgangspunt bloot dat de centrale as integraal online wordt. Maar als er een gerechtelijke uitspraak komt die delen van de centrale as of de uitviering op een of andere manier ter discussie stellen, of dat we verbetering maken, dan zullen we daarop anticiperen, zodat er alsnog zo snel mogelijk tot uitviering overgang werken. Dat is gewoon wat we oppraten. Ik een soort compromis met de FNP die het hield iets zijn het houden van jou van u voelt het net voor jouw baas op die manier? Nou, ik vind dat een compromis. Ik denk dat het steend beleid is. We hebben al zoveel geld in stuk. We hebben de oude jaren heb ik zien dat we nog versoberen kunnen en we tot een enkelbaansvariant komen. En dan is de wijziging van de plannen die worden ondertussen duurder dan de vrouwenbaansvariant. Of de dubbelbaansvariant, zou ik ook zeggen. Dus er is van de provincie Alex en van de regio Noord-Eerst-Friesland die schreeuwt om deze levensaderen. Is er niks oors te doen dan ze gaan ook de schep in de grond te zetten. Ja, dat is heel mooi voor het blok zetten. Toch jouw gebiedsdeputaire van die hoeken te maken in Kramen. Want nou lees jouw belangen eigenlijk toch wat oors, hè? Maar hoe zou ze ook helemaal even het blok zetten wezen dan? Nou ja, je bent nou een goed voorstander van de centrale as natuurlijk. Die centrale as, dat is steen beleid, dat moet uitgevoerd worden. FNP had ik altijd gezegd, wij zijn verder centrale as, alleen wij hier leren wat oors inkluid sjoend. We hebben een afspraak erom maken dat wat de rechter zei, daar wordt naar sjoend en daar zullen we neven zo oppassen dat de rechter dat zei. En natuurlijk, dat gebied het recht op een goede en veilige ontsluiting. En ik denk dat we daar met elkaar hartstikke mooi eens binnen. Ja. En dus ik zou daar geen blok zitten, nee. Erik. En maar het verbied van Adema, dat inderdaad de rechter nou op een stoel zit, die deed jou eigenlijk op zitten met de zoon of Galema eigenlijk op zitten met de zoon. Ja, maar je bent toch als bestuur ben je ook geen knip van de Noordsburg. Als jou net luistert naar wat een rechter zei, je kent het zitten van die rechter die doet er net daar. Dat giet er bij mij net in. Ja. Maar stiet in heel soort in, dit coalitieakkoord. Toch weer de kritiek, ik zou jou even Jan Witske de Vries, want jou bent een verhaal van deelt. Ja. Dat er een heel beetje en minder onderbouwing weer van de plan die we willen met. Wiegelijks, kunst, cultuur. Daar wil ik van zijn met een soort krast worden. Alleen nog, er staat net in hoe volle. Orenproject niks net. Dat maakt allemaal nog uit. De enigste cijfers die je niet staan binnen pagina-cijfers ja, dat weer wel een mooie opmerking. Ja, maar dat is niet geen financiële paragraaf. Dat is wel heel goed lezen. Maar kan je er dan op debatteren als je net weet wat er krijgt van gevolgen komen? Ja, ik bijvoorbeeld kunst, cultuur, dat jouw portefeuille is. Ja, je kan je debatteren, want het is een akkoord op haatlijn, zoals vanmiddag Delzet.
En wij komen al heel gauw met een uitvoeringsakkoord. En daar staat precies in wat we de komende jaren gaan, wat dat kost, zodat elke keer helderheid had over hoe die begroting in elkaar zit. En dat zullen we in juni in de steden brengen. En in die zin had men gelijk, want die financiële keuzes die staan hier net helder in. Nee. Ken het bijvoorbeeld een oude week van wat er de laatste 4 jaar hier besletten is? Bijvoorbeeld, ik zie Johannes Kramer doen, FNP, Friese taal, cultuur, die hebben een Fries zetten als oppositiepartij. Je moet er wat punten binnen hebben, want waarom ga je ons in het college zitten? Ja, is het ik zo? Ja, komt er nog wat naar je zoer? Daar ben we dus maar begonnen. Maar uitlezen wat ik vond wat des FNP's wie wat in het coalitieakkoord staat. Ja. Taal en cultuur staat er in. Nou, die wordt breed deelt in deze coalitie dat hele wichtige aspect binnen van Friesland. De financiële vertaling die erbij heeft, komt dat dan in de uitvoeringsagenda dadelijk te staan? Ja, en is dat oorzaak wat je bij Fjouwer hier besletten, in oude Fjouwer bedoel ik? Dat er bijvoorbeeld dingen weer omdraaid worden? Ken dat? Wij zetten beleid terug, want we hebben taalbeleid, we hebben cultuurbeleid, daar gaan we maar verder. Maar we weten ook al eer dat wij bezuinigen moeten, we krijgen minder inkomsten. Maar je kent natuurlijk accenten verlezen, hè? Ja, en dus gaan ze waar hel je dat en die keuzes die worden heel helder maken. Ja. En dat kunnen we in de steden bepraten in juni. En die accenten kunnen dus verlaten worden, dat hoor je of mogelijk? Nou, hier staan accenten in dit akkoord. Ja, maar net de financiële vertalingen, daar hebben ze benijd naar natuurlijk. Daar zien we niet benijd naar. Ja, dat begreep ik heel goed. Ja. Dus daar zitten wij middenin en daar komt nevens mij een heel helder verhaal uit. Dat is de wordt het nog net hoe zijn dus. Nee, maar ik wil ook heel graag dat er dan duidelijkheid is voor de komende 4 jaar. Dat er organisaties, instellingen weten wat zo daar binnen en dat we net elke keer daar op een uur hoeven te kiezen. Maar dat we gewoon weten, hier staat deze coalitie voor de komende 4 jaar. Daar investeren we in en daar maakt het een slag soberder. Ja, want we bespeuren natuurlijk ook in enquêtes die de West hebben van culturele haatzet 2018. De Muvena draagvlak is net erg groot onder de mensen die bevredigen binnen. Heel veel mensen denken van, nou ja, wij moeten misschien beknibbelen en dat heel goed tegen. Kom je ook die loeden net in? Ja, maar daar hebben we heel iets van zijn. Culturele haatzet, dat is wat extra's. Dat gaat net ten koste van het bestaande. Hè? Dus dat moet je uit elkaar halen. En culturele haatzet, dat is een eenmalig traject wat wij inzetten. Ja, maar dat is toch uit te lezen. Dat je wat je daarvoor inzet, dat je direct veroordelen. Ja, culturele eenmalig hield. En dat moet je weer uit elkaar halen. Zo, ik begin te leren, hè, maar financiën. Ja. Structureel. En we hebben hier niet dat nog meer incidenteel. Ja. En dat zetten we dan op een goede manier in jonkel elkaar. Maar ik begreep die vraag heel goed, maar we zullen wel echt naar die culturele sector. Maar begreep je in verzet die culturele haast? Nou, ik zie ook een heel soort mensen die er hartstikke enthousiast over binnen. En laatst is er een meeting in en toen zei al 30% van de Friesen, nou dit moet altijd wezen, je geeft ervoor. Ja. Maar we hebben net een feestje gehad in het rand van culturele haast natuurlijk, dus dat moet eerst maar eens komen. Ja, we hadden 2018, hè? Dus we bouwen dat op en er binnen heel soort mensen nou mee aan de gang. Er binnen reizen langs het dorp, Sint-Jaap, ik heb een oud-trap gehad in het Vlieden weekend weer dat, nou weer hartstikke mooi. Dus de mensen zullen dat heel iets meer vernemen wat dat betekent van Friesland. En dan is het aan de Friesen zelf om dit hier te zeggen van ja, hier hebben wij vertrouwen in, die geven we ook voor of net. En dat komt ook in de steden waarom. Zo'n 1987 is het net meer vaak omdat de Partij van de Arbeid de grootste partij in het college is, of tenminste qua aantal zitten, hè, of qua aantal stemmen wat je melden hebt. Wat is nou vergelijk met jou waarom het PvdA-sauske wat je er extra in lijn komt? Van een groot part gaat dit coalitieakkoord terug op het koersdocument van Fjouwer. Dus wat er al is. Dat wie al een heel erg Partij van de Arbeid verhaal. Daar zetten wij maar terug. Als het jost naar uw verkiezingsprogramma en het jost naar dit coalitieakkoord, dan jost dat wij er een heel soort in krijgen hebben. En dan gaat het over werk. Dan gaat het over kansen voor nieuwe economie. Dan gaat het over duurzame energie. Maar het gaat ook over investeren in wenningen. En vooral in hierwenningen. Voor gewone mensen. Ik heb het van medicijn. Wij gaan de komende jaren wat dwang aan mensen die het nou stoken voor de mosken. En dat jaart heel erg bij uw gedachtegoed. Dus wat je erin stiert en wat er in het uitvoeringsprogramma komt, dat is van harte van de Partij van de Arbeid. Er wordt net bestookt voor de mosten. Is dat al eens? Nee, dat is mooi. Ja. Dat is eigenlijk is dat je hem jel trouwens? Nee, we hebben een jel. We hebben een jel. Maar een jel moet ik net negatief wijzen. Hè? Als je net stoken voor de mosten, daar zit iets negatiefs in. Dus wij gaan nog nooit denken over een jel. Maar de mosten redden haar maar. Sjoerd krijgt vast inspiratie. Want
Daar reken ik echt zeker op. Ja, ik zit vroeger al op volleybal, dus ik ben het wel een beetje gewend. Ja. Nou, die Jel die komt nog. Die hebben wij nog een keer van je. ja. Ja, goed. Nou, ons af hier, deze aflevering van Friesland Kiest. We praten met het nagelnije college van deputaire steden. En ik beloof je, maar het namens van collega Andries Verzels, dat de komende 4 uur hier scherp in de gaten houden zullen. Voor dit moment, uit namen van de hele ploeg hier, bedankt voor het zien en nog een hele noffe jong. Ontzettend.